Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Cambuur staat voor de uitwedstrijd in Jong AZ. Die willen spelen op het trainingscomplex van AZ en dat is in Weidewormer. Het is een prachtig trainingscomplex. Daar zullen meningen net over verschillen. Maar het is bepaald net een geweldige ambiance om een competitiewedstrijd te spelen. Het zijn maar omstandigheden werd Cambuur maar dealen had en werd ze in het verleden wel eens wat problemen mee hoorn hebben. Vliegend hier bij Gelieks verleer Cambuur 2 keer van Jong AZ. En dat Henk de Jong mat dus een keer oors. Ja, dat is duidelijk. Dat bleek ik uit wat ze uitzocht hadden meestal. Dat we daar onderaan stonden, in de jongteams. Als die net spelen, zien we na competitie aan. Dus daar hebben we het lezen leren. Maar dat geldt ook voor het boven. Want als die er net was winnen, weer Rode JC promoveert. Dus het is zo belangrijk dat je die wedstrijd winnen. En met wat voor teams spelen die teams? Laten we eventjes naar de personele zaken zijn bij Cambuur. Ja, daar ben een per net beschikbaar, daar ben een per heel beschikbaar. Hoe zit het precies, Henk? Ja, Benji Pauwels kan net starten. Die is tot juist eerder griepig geweest. Die is had geen koorts, dus die kan morgen op de bank. Dus die kan mij Kiefte bellen me vanmorgen. Maar je vrouw in de auto onderwijs naar het ziekenhuis. Want, Ja, dat is Purven, hè? Ja, dat weer heel humoristisch. Hij gauw weer oplijn. Maar die krijgt hoop joert een popke. Ja. De Leeuw? De Leeuw had van de week gespeeld, dus dat maakt goed naar je. Het liep erop dat we die nou weer vanuit de bank doggen, zodat we hem ook nog kunnen brengen als eventueel extra aanvaller. Je zou zeggen kennen dat er sprake is van een bepaalde flow aan de Cambuurkant. 3 oorwinningen op Riegen, waarvan 1 in de beker. Dat moet eigenlijk trots worden. En dan wordt het opeens toch weer een stuk fleuriger rondom de eerste selectie van de Jouters. Tuurlijk verneem ik dat ik. Dat het even minder gaat, ik ben gewoon mens. En dat had ik vorige week zijn. Dat verneemst wel, maar ik probeer wel altijd gewoon eerlijk te zeggen hoe het is en de swing erin te houden. Een man die het maar net in de basis komt en waar u soms wel eens wat over vernuverie is Fedde de Jong. Talent van AZ inderdaad, maar hij hikt er wat zien aan. Trainer tevreden, iedereen tevreden, maar Fedde staat net in de basis. Dat moet toch verder, denken wij, een tikje frustrerend wezen. Ja, nou, ik denk dat iedereen die niet speelt wel gefrustreerd is en graag wil spelen. Ja, maar dat geeft me ook motivatie om altijd door te gaan. Natuurlijk, je laat het er niet zomaar bij zitten, maar frustratie komt er zeker wel af en toe bij kijken. Maar je moet het onder controle houden en dan gebruiken als energie. Die hoeft hij voorlopig even naar te broeken, want hij stiert wennet in de basis, Fedde de Jong. Michael Kieftenbelt is direct net, zwierde bevalling gewoon, mooie dochter, maar koer net spelen. Dus de Leeuw is er wol bij. En dit is de rest van de opstelling van Cambuur. En dan kunnen we los op het trainingscomplex van Jong AZ. Het is een prachtig trainingscomplex, maar als wedstrijdlocatie kun je er je betinking bij hebben. Het kunstgasveld is net van optimale kwaliteit. Ja, de sfeer is echt wat matig. Je mag het wel al je uit jezelf hellen. En boppen dat binnen dan hele talentvolle jonge voetballers van AZ. Die dit je heel lastig maatje kennen. Sjoch Jimma bij Gelieks. Deze bal die komt naar een rommelige situatie. Uiteindelijk uit bij Misha Engel. En die zorgt ervoor dat die bal correct voor ons gaat. En zo is Cambuur alweer waskoren voor een fris en fruitig voetbal in het Jong AZ. En dat weet je, je moet alles hier bijzetten. Balbezit aan de rechterkant via Elia Dijkstra. Ja, dat is een verdediger die het altijd onderwijs is. Dat is hij nou ook weer. En dan krijgt hij de bal daar keurig onspelen. En dan is er een protte rondte. Maar Cambuur achteruit. De bal wordt weer omlijn naar Jay en Gerald. En dan is daar dat schot. En ik moet zeggen dat Thijs Jansen dat toch wel heel knap doet, die keeper van Cambuur. Want die zit eigenlijk op de verkeerde voet. En die moet een zindraadse beweging maken. Ja, daar, hop. En dan is hij er goed bij. Het blijft voorlopig 0-0. Mooi balbezit voor Cambuur in het centrum van de verdediging. Baltje er even oorhinnen. En dan kan Remco Balk ter onnemen en een schotje loslitten. Nou, oké. Wie het eerste kansje voor Cambuur. Het stelde al hier het meeste net voor in onvallend opzicht in de beginfase. Dit is Thomas Paul. Die wol voorbij Dijkstra. Dat moet je net wel, want die kom je haast net voorbij. Dus gaat de bal weer om. Naar Diemers. Diemers naar Nieling.
Nieling bal onder de voet, lange bal. En waar zit er? Waar zit er? Ja, daar zit Matthias Narti. En die keeper die aarzelt. En dan ben je gezien hoor als keeper. Dan weet je, dan ben je te laat. En dit is zelfs een prachtig doelpunt. In meerdere opzichten. A, het bezwaarde Cambuur een 1-0 vastsprong. Prachtige lange bal van Nieling trouwens. En B, het is de eerste goal van Matthias Narti in het betellen voetbal. We zien hem nog een keer. Hij skampte maar ja, die keeper zit verkeerd. En dan is het toch 1-0 voor Cambuur. En ga je toch iets van je oor spelen in een matige eerste helft. En dan mag je eigenlijk zorgen dat je er nog een keer op en erover gaat. Dat zou hierbij gelijk komen kunnen als die bal bij bal komt via Al-Haft. Maar hij leppelt er maar heen. En dat is een matige afronding van de onvaller van Cambuur. Dit hier de 2-0 wezen matten. Maar dat is het net. En dan bleef het toch broos. Dat weet je gewoon. We komen in de slotfase van de eerste helft. Onval weer onder de rechterkant via Dijkstra. Ik zei het al. Die rechtsback die is altijd onderwijs. Gerald krijgt die bal. Grinkt bij Dijkstra. Ziet net. Oké. Gevaarlijke weken. En zal lieken wie machinaal ondergaan op een 1-0 reststand in het vaardiel van Cambuur. Maar ik zeg erbij, lieken weer. Want Sjurgier op de klok. We zitten in de blessuretijd van de eerste helft. Bal gaat de diepte in. En dan is het er een sprintduel tussen Kalesvaart en Narti. Keeper komt vol, komt net. Ja, en als je aarzelt, dan weet je, dan gaat het verkeerd. En dan komt die bal uiteindelijk uit bij Roos Sangelo Daal. En dan is het Mercera. Ja, die de tackle van achterin zet. En dan kun je protesteren wat je wil, Mark Diemers. Maar dit is wel degelijk een penalty. Sjog maar ping en daar leidt hij Roos Sangelo Daal. Hij mag je onlezen van een halve meter. Drokke keeper op de line, maar de onvaller van AZ liet hem daar net terug beïnvloeden. En hij zorgde ervoor dat het toch op slag van rest 1-1 werd. Dat is een domper voor Cambuur, die het altijd dreig had daar in Weidewormer. En nou ik weet dat het 1-1 werd. Gaan we naar de tweede helft. Maar de vrije trap van Mark Diemers. Kind kopwurren. Nou, komt wat druk. Wie nek wat wissels. Kazas erin. Benjamin Pauwels erin. En zaak beziek het trainer Henk de Jong om toch wat te verhoren. Maar het is AZ dat er van teruggeeft in de beginfase van de tweede helft. En dan komt die bal. Poem! Samar in één keer bij Julian Oerip. Dat is hem, Julian Oerip. En die krijgt een protterroemte en die weet die wol te benutten. Want hij kegelt de bal werkelijk achter Thijs Jansen. Het begint hier met het paasje van Gerald. Die vindt Oerip en die zei alsjeblieft en dank u wel. Ik tik hem erin. Hij maakt het mooi hoor. En samen met Cambuur toch weer achter AZ onrennen. Het begint een frustrerende gedachte te worden. Maar het moet zijn worden. Er komen nog wat wissels. Verder de Jong erin. En dan weet je dat er met Jonathan Afalabi dan uiteindelijk toch een spits inbracht wordt. Met wat power in zit. Als de Achillespezen het houden. Dat zou mooi wezen. En Sabasiek het Cambuur het tijd toch weer te keren. Het is eerst Liekwas nog AZ in balbezit. In onopvallend rek. Maar daar is de keeper die het goed oplet. En let nou even op die keeper. Thijs Jansen. Die zit hem in één keer uit. Als je hem vreegt wie dit de bedoeling zou er. Ja, zoek ik zijn. Hij brengt de bal bij Pauwels. Die steekt dan keurig Balkvoort. Die kapt uit en leidt hem in de lange hoek. Prachtig doelpunt van Cambuur. En dat wordt terug te viert. Maar de keeper van Cambuur, Thijs Jansen. Want wat pleert hij die bal heerlijk in de richting van Benjamin Pauwels. Tjug, daar komt hij. Lege bal. Verrast alles en iedereen van AZ. Net een meeskind erbij. Pauwels kan hem oppikten. Stekt op precies het goede moment. Stekt hij dan Balkvoort. Die maakt het een mooie beweging. En die leidt hem erin. En dan is het 12-12. Ta vreugde van die supporters van Cambuur. Die daar achter die goal een mooi soortje stampij maken. En dat heeft Cambuur wel aardig geholpen, moet ik zeggen. En zit er dan nog meer in? Ja, Cambuur vol. Hier met 3 punten. Dit trainingscomplex verlitten. Dat moet duidelijk wezen. Mooi hoeft net als het maar gebeurt. Voorzet is daar van... Uiteraard, Diemers. En wie zetten we dan uiteindelijk in? Jawel, deze man. Tyrik Mercera. Nieling weer direct vlakbij. Maar die liet hem dan uiteindelijk rennen. Keeper liet los. 2 man van AZ erbij. Maar Mercera die reageert het best. En hij baalt. Dit is de verdediger, Misha Engel. Want die weet, dit liet ik raar rennen. En zo wint Cambuur een hele drege wedstrijd in Weidewormer. Du wist dat het gewoon een lastige wedstrijd. Of doe maar 0-3 met rust in, of 0-4. 0-2 gekend trouwens. Ja, hier Martin. En Maakleer. En dan krijg je een goal in de zo'n 40ste minuut van de eerste helft. Ja, dan wisselen we als het moeilijk krijgt. Maar het wil zeggen dat we goed starten in de tweede helft. Dat we daarna ietsje voetzakken. Maar dat we in het laatste toch wel omdraaid hebben. Deze moest wel van ver komen, hè? Ja, ik denk de eerste helft is een beetje een dode boel. Dan komen we goed op een 1-0. Eigenlijk moet ik dan gewoon een 2-0 maken, dan is het klaar. Dan is het... Je had hem op de pantoffel en je lepelt hem erover. Ja, die moeten gewoon in. Dat weet ik zelf ook. Daar baalde ik ook erg van. En als je gewoon die 2-0 scoort, is het ook klaar. Maar nu scoren zij voor rust nog de 1-1. Ik vond het echt een lastige pot.
We komen natuurlijk 1-0 voor. Vervolgens een vervelend momentje bij de 1-1. Twijfel tussen mij en onze keeper. Wat gebeurt daar? Kun je me dat eens uitleggen? Want de keeper komt, gaat weer terug. Ja, en dan ligt het open opeens. Ja, ik denk gewoon een misverstand. Ik denk dat ik sowieso dan langer mee had moeten lopen met de keeper. En ik neem het sowieso mezelf kwalijk. Maar wat we nou ondertussen even vergeten is, je hebt ook gescoord. En volgens mij is dat jouw eerste doelpunt in een competitiewedstrijd. Ja, klopt. Blij mee. Ook nog winnen, dus dubbel gevoel. Dit is de stand. Helmond Sport on de leiding bij Sieke naar Cambuur. Op stoomlijn zonder plakje, 19 punten Utrecht in wedstrijden. Jong FC Utrecht en Vitesse nog altijd beide onderaan, maar 5 uit 12. En dat is 4 op een rij. Het gaat fantastisch mooi Cambuur. Wedstrijdpunten in de pocket. En de sfeer wordt altijd maar beter. En stadigen komen de Lialters ook omheen in de ranglist. Na je weekend was zo'n angstgegner. Dat is Jong PSV. Daar was vrienden hier echt wat keer van verlen. Ik dat maar oors. Dat is even na je weekend vreed is het z'n 4. En dan ben wij er snel weer met een nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.